Sorry dat ik zo laat ben, maar ik heb een motief. De NS. Hoi, ik geef mijn keertje af en dat begossen. Meneer, uw plaatsbewijs is niet geldig. Dit keertje is een railrunner, maar geldig voor kinderen tot en met 12 jaar. Zeg ja, kun jij nog om hoe lang dat ik hier op de trein heb stond te wachten? Kriegt die kniptangen in zijn neusbui. Oh, ik zie die boebietrap op me afkomen. Springt ook nog een knuipje van haar te strak uniform af. Precies in mijn oog. Oh, ik mijn ogen weer open die. Kijk ik recht in de wamens. Zeg, kun je het gezien krijgen, gluurder? Als hij nu nog lang zit te kijken naar dan krijg je er dadelijk een. Ik zeg tegen de buurman even mee, ik zeg, als jij nou braaf ziet, krijg jij misschien die anger. Als ik die dwarsfluit eindelijk kwijt, komt er zo'n zenuwachtige kerel bij op mijn schoot zitten. Ik zeg, man, wat zit jij te rijden? Oh, zitten. Ik ben gisteren met de trein naar het ziekenhuis geweest een bloot te prikken. Snees me bijna mijn hele vinger eraf. Ik zeg, ja, dat was gisteren, dat hoefde vandaag toch niet meer zo zenuwachtig voor te zien. Oh, nee, zitten me. Ik moet vandaag terug mijn plasje af te geven. Oh, van het gezeik van de kerel moest ik zelf in zijn grote boodschap afleveren. Oh, ik naar de wc. Oh, was het toilet verstopt? Oh, ik dat ding zoeken. Ha ik hem gevangen en zorg dat er alleen een flink spoor hij achtergelaten. Oh, maar ik dacht, Berke, ik roep steeds niet op, hè. Dus ik draaide me het raampje open, hing mijn achterwerk te roet en verlos me van het kwade. Wie ik mijn ongemaakt bijna kwijt was, Jurgen en Skeia door dat plafond. Dames en heren, over enkele ogenblikken station Breda. Wil bovendien die kale man met die bolle wangen en die sigaar in zijn mond zijn hoofd binnenboord houden. Ik snel me terug naar mijn plaatsje. Was er de ene gaan zitten en eet hij om een spoortje. Nee, dan zat hij niet altijd met een lepel in zijn mond te reuren. Ik keek zo eens aan, maar hij bleef reuren. Ik haalde mijn schouders eens op, hij bleef reuren. Ik kuchte een keer, hij bleef reuren. Ik zeg, vind je dat nog normaal? Allee zitten, dan vergeet ik niet om in Roermond uit te stappen. Ik zei, nou, dan ben ik blij dat je niet naar Waspik hoeft.